Deze foto werd me toegestuurd door een van onze leden om eens te laten zien hoe je zo'n betonrand op de makkelijkste manier en op een snelle manier weg kunt werken. De simpelste methode daarvoor is te gaan naar deze positie in de gereedschapskist, de muisknop ingedrukt te houden en te kiezen voor het gereedschap verplaatsen met behoud van inhoud. Ga nu ergens met je cursor in het gedeelte staan waar je wat van die begroeiing ziet en sleept daar een gebiedje in en versleept het daarna richting betonrand. Laat de muisknop los, klik een keer en zoals je ziet is daar de betonrand verdwenen. Ik doe dat nog een keer, maar pak nu wel een ander gebied dat ik ook weer richting betonrand sleep. En zo ga ik eigenlijk door tot die hele rand uit beeld verdwenen is en ik kies daarbij zoveel mogelijk andere gebieden om herhaling te voorkomen. Hier nog een stukje pakken. Ik versleep het ook deze kant uit. Versleep het nog maar eventjes om nog een stukje te verbergen. Ctrl of Command D. De selectie staat nu uit. En zoals je ziet is de betonrand geheel verdwenen.